Dan moet ik even weer om. Nou, lekker. Dat zit net op een film. Wat nou, is het een botsingje? Ja, dat zit dus ook op een film. Ja. Mooi. Ja, dat is mijn simulatie Simulatie van wat? van een vrachthouderspeeltje. En wat voor vrachtwagen is dat dan? DAF, 2800. En dat heeft mij uitvoeren ik gewoon. Ik had precies dezelfde skin. En daar reed ik mee. Maar de oude vrachtwagen van inhoud. Ja, en dan in een speeltje. Dus hij riet in jouw auto om? Ja, ja. Dat hadden ze dat weer in DAF 2800. Ja. Nou, en die had, daar had ik vroeger maar in. En daar had er nou in het bakje in de computer. Nou, Grappig. ja, ja. Snij zeker wel soms 12 jaar roer achter. Ja, hè? Jawel, jawel. En je langs de toeren zo. Ja, dan kun je door heel Europa en daar boeten. Dat vind ik heerlijk. Toch van huis en toch thuis. Ja. Als ik me nog dan zeg ik aan de kant en ik op de bank zitten. En dan niet echt ken dat net, dan zit het op het dik en dan was deze weer om. Ja. Beleefst al eens wat onderwijs? Nee. Wel eens wegwerkzaamheden, maar echt spectaculaire dingen, nee. Maar zo haast zo het vrachtwagen van inhoud ik wat in stand. Ja, dan hou ik het oude trucje wat in beweging, hè? Ja. Ja. Zo best toch wel een man van de skiernis, hè? Ja, zeker wel. Ja. Zo hé. Ja, Wat hebben we hier? dit is mijn andere hobby. Dit is altijd beter zwaar. Aardbeestersweg. Ja, met alles wat met altijd beter zwaar te maken had. Oké. Foto's, tekstartikelen, neem maar op. Pak gewoon een willekeurige map, als je niet in 90. Krantenknipsels. Ja. Foto's. Maar hoe komt dat hier dan? Dat heb ik gekregen van een historicus. Dat is Tom Vellinga. Maar die had toen dit om daar uitdroegen. Ja, die werd dus ziek. En wel eindelijk kwam we op en toen heb ik het gekregen. Dus nou heeft hij ergens een soort van museum als het ware. Ja, ja. Ja, een gesloten museum, zeg maar. Ik wil eerst alles digitaliseren. Ik scan alles in. Map voor map, pagina voor pagina. Jongen. En dan heb ik een Facebookgroep. Beter Zwaar Toen. Of Beter te Zwaar Toen eigenlijk. En daar zet ik alle foto's op. En tekstberichten. En ja, ik wil eens een oproep dat mensen foto's en filmpjes. Dan houd ik me aanbevolen. Dus het is een beetje die missie om dat al even te ontsluiten, dit archief. Ja. Maar dan mag je dan heel wat inscannen, jong. Ja, ja, je gaat een hobby. Je gaat ergens voor kozen. Je bent ergens aan begonnen. Dus een meidje zit ik ook. Ik ben krijg een jou hier bezig. Hoeveel best dan nou? Ik ben nu bij een jongetje in het treien. Zo. En elk map had, elk hier had een map, of 2 mappen of 3 mappen, dus ik ben er wel in bezig. Ja. Jo.